Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. De tweede helft van het kampioenschap begint juist op de Hegemermar. Dit is het Scootjesjournaal. Strijd om zilveren scootje giet beslissende fase in. Vervolgens de Lemmer in Akrum matten wat betinken om in te rennen. En bekender als eigen broeksboesen kan wat zijn misschien verrassen op thuiswetten. We binnen juist op de Hegemermar bij wat zijn en de scootjes van de SKS zielen de zandenwedstrijd van het kampioenschap. Zes wedstrijden verzield, nog 5 te gaan. Na een uitzoekende overwinning op de IJsselmar had Grauw de leiding in het klassement stevig in hand. Maar van Delja bij een kampioenschap van Grauw kan absoluut geen sprake wezen bij de achtervolgers Akrum en de Lemmer. Daarvoor is het gat te lieds. Op de Hegemermar begint dus de tweede helft van het kampioenschap. En ik neemde wat zijn al, die het dit hier opvallend goed docht. En dat doet wat mij Elsenier bij en om het scootje heen. We hebben natuurlijk hier altijd achterom sukkelen en je doet nou een beetje mooi. Ja, dat voor jezelf, voor de ploeg is dat natuurlijk al wel fantastisch, want je had een heel goed gevoel in de buk. Maar dan zou je hier rondrennen en eerst met de ploeg ben we in Tieten geweest en daarna hebben we hier in het plein geweest. En dan zie je dat verneem je dat onder de meesten, onder de vrienden, familie, dorpsgenoten, dat is wel fantastisch. Voor het eerst zien we dit kampioenschap een songles. Althans, dat is de bedoeling. Want de start wordt even uitgesteld. Zucht ek de bemanning bij Grauw. Alles om er maar van te zorgen dat er een mooie baan in leidt. Een songles dus. Dat betekent van 1 naar 2, 3 en 4. We maken heel tijd kruisjes. En dit publiek op de Indiek zucht dus dat die start letter is omdat de wind wat draait. Onder het skiften is, dan nemen we dat dan. Hier zien we heel goed hoe die wind zo nou dan flink uithel je kin. Westenwind, wat voor zijn. Het is toch wat meer noordwest worden. En dit is de start. Nee, die uitstel dus. De fokken klappen hier. En hebben we een skinneline. Daar lijkt het al op. Ljouwert komt hier mijn gong nog op die start aan. Is op tiert in elk geval een valse start. Eerst een bordje omheen. Nee, dat gaat gauw weer naar onderen. Noemen jongen wordt lang omheen gehouden. Dat is het bordje van Langvar. Dan hier zij een valse start. En gaan zij weer om. Langvar is dan de vraag. Has het jongen? Daar het hele veld. Langvar had het jongen. Start op nij. Dan is er een groepje aan de linkerkant vod. Zeur daar links in beeld. Maar Jenne Wout, Akrum en de Jouwer die kiezen voldendagelijks voor het slagje Oestjoelboord. En dan ben je vanzelf benijd hoe dat uitpakt. Heel goed, want juist dat groepje had een gotjeslijn. De Jouwer had dat mooi besjoen dat er aan die kant van het veld mooi wat winst hier. En hier de nummer 3, de Zuidwesthoek, kan achter Akrumdel en daar Jenne Wout. Waar zit klassementsleider Grauw? Ja, daar nog voor het scootje van Ljouwert in het green. Die lezen 12e nou. Als 12e om een tonne. Dat had zeer. Onboord bij Douwe Visser. Thielefield onderwijs naar de onderste tonne. De Jouwer had varang op Akrum. Had het zo lezen bleef. Dat bleef zo. Akrum. Met die kopgroep van Fjouwer. Op wijs naar dat kruisrek. En dan docht het witte scootje van Akrum een onval op de koppositie. Rechts in beeld, Jenne Wout voorbij de Zuidwesthoek. Dat slagje van Akrum smiet nog net het weeske resultaat op. Pieter Meter en de juiste Gino om de tonnen. Als eerste, dit is Huzem, onboord bij de jonge skipper. Sandermeter en Sienheid. En daar Grauw. Die willen wat dwaan om van die onderste plakken uit te komen.
kies een hele oren koers. Daar rechts in beeld. Wils de orenskippen juist links in beeld. Dat slagje pakken is het Douwe Visser die beziekt te verschouwen. Dit is grauw als het ziende nou om het tonnen. Heerenveen vielt de grauwsters in de nekken hien. Onboord bij Huzum. Heid en zoon. Heid even mij helpen daar. On het roer. Hier de Akkermus. De nummer 2. En daar nummer 3. Jennewoord. Dat gat mij de jouwer is grutter worden. Zie maar eens even. De jouwsters rennen flink uit. Rinus de Jong. De skipper zo'n 2018. Zo'n ek wil een overwinning broeken kennen. Hier de grauwsters. Wollen vanzelfs naar voren ta. Hast een orenzield. De grauwsters nou achter dat brune scootje, de hele mannen. Hier de vastsprong van de jousters nog altijd. De oeral thuis. Maar Heerenveen houdt zich net zomaar oer. Die willen als titelverdediger haar hoed zo duur mogelijk verkeepje. Heerenveen, Njogende nou. En de grauwsters dus weer net zien. Het waar knapt dan wat op. Sintje komt er wat vaker bij. En nog altijd die grutte vastsprong van de Oeral thuis. De jousters. De nummer 8 van het klassement. Wat zouden ze het mooi vinden. Een overwinning hier op de Hegemenmar. Jennevoort nou als tweede om het tonnen. Volgen Trog Akrum. Ik vanzelfs belangrijk voor het klassement. Ik maar eens even zien wat er efter die koprenner gebeurt. De jousters. Zien we links in beeld nog correct het witte scootje bij dat witte boordje van Akrum. Dat wordt voorbij stutsen. Trog de Zuidwesthoek en trog in het Green Snits. Wollen net al te volle plakken verliezen vanzelfs, de Akrumers. Het binnenste scootje had voorrang, dat is de Zuidwesthoek. Maar de snelheid is er wel aardig uit. Zuidwesthoek voorbij de Akrumers en de Snitsers er voorbij. En dan hebben we haast 2 uren zield. Die de finishvlagen erin. En kan net één meer de jousters van een overwinning houden. Tje, daar is de blijdschap on boord van de Oeral thuis. Rinus de Jong, dit telt mij. Dit is mooi voor hem. En Jennewoord, zij worden tweede. Een heel lijn voor Akrum. Haast 2 minuten later. Maar ze doen wel goede zaken voor het klassement. Fantastisch. Helemaal geweldig. Ja, ik heb voor. Schitterend. Was de bril op? Wat wetterige eegjes? Mooi liedstrentje. Waar komen die emoties bij? Nou ja, overal hebben we alles beleefd. En nou, we hebben er ook maar gewoon om het z'n allen bij te krijgen. En hebben we vanmorgen even heel hard aan de gang geweest. Nou ja, de start die eigenlijk hartstikke geloten. Dus het ellende eruit en hoe stuurboord vet. Nou, dat weer de slag. Ja, maar dat pakt er wel geweldig uit. Ja, helemaal geweldig. Fantastisch. Zij Rinus de Jong naar zijn winning op de Hegemenmar. Pakken we de uitslag er nog even rustig bij. De top 3, die wisten we. De Jouwer, Jennevoort en Akrum dus. De Zuidwesthoek 4e, Snits 5e, Van Grauw. Zij worden zegde. Knap, nee, die inhaalrace nog. De Lemmer Zonde. En dan hier op de tweede kaart pak je favoriet erbij. Wat opvalt, het 14e plak van wat zijn op eigen wetten. Wat betekent dat dan alweer voor het klassement? Dat het spannend is, dat wisten we al. Grauw bleef eerste, 18,8 punten. Volgen Trog Akrum, tweede, met 22,9. En Jennewoord in de Lemmer, met hetzelfde aantal punten, 23,9. Heerenveen, maar ik misschien nog dromen van de winst. 34 punten voor de Jouwer en Snits. En hier zien we de rechterkant van het rietje. 8, 9 en 10 wat zijn Huzum en de Zuidwesthoek. De hikke sluiter is lang waar. In de klapper praten Arjen de Boer en Geertje de Vries aan zijn nij. Over alles wat de bar op het wetten joet, dat doen ze mij de adviseur van Verlini hier bij Heerenveen, Jaap Jongsma. Zie hier, oer een kwartiertje, naar het waar en Friesland joet. Dat wie het, tot de wien op de morgen, dan zien we bij Ele Huzum. Graag gedaan. Hoi.
Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranje Woud, Rabobank en Haima Service en Auto's.